De Wiehoed is even bewolking, maar verder is weer toch een geweldige dag. Prachtig waar, de zinnen er volop bij. Ja, en dan is het al noffelijk, want dan stier ik net al te volle wien. Meestal beginnen richting een simmerweekend. Ik roep het al de hele weekend en dat bad ik nog. Joen en vannacht, nou dan hebben we het nog koud, hè. Temperaturen vannacht om bij de 0 of +1 op de eiland wat hoger. En we gaan op uitgebreide schaal toch wel kans op frost onder groen. En verder een vrij heldere nacht en rustig waar. De wind uit zuidelijke richting waait. En die is zwak op zijn heest matig. En dan zetten we terug naar morgen. Dat wordt al een noffelijke dag. 16 tot 18 graden. Ja, dat is te warm voor de tijd van het hier. Mooi naam. Flink wat zinnen, volop zinnen. Nou ja, een beetje bewolking, maar dat mag je namen hebben. Nee, de zinnen had 4 bij de oorhoorn. Schitterend. Ik in de tijd nog zo'n 15 of 14 graden. Goed voor de barbecue. En de wind die komt uit het oosten waai. Is zwak of matig. In de nacht geen frost meer en dus zetten we op naar, jawel, sneeuw. Dat wordt een nog warmere dag. Zinnen, flink wat zinnen, maar in de middag verliest de zinnen onder het terrein, onder de bewolking. En hebben we toen temperaturen om bij de 19 of 20 graden heen. Wat een zoel maartype. En de wind, ja, die zie ik het al wat meer het zuiden op en het zuidoosten. En die zal zwak of matig wezen. En dan zetten we terug naar de orendagen. Het vooruitzicht. Manje, tiesje, maandje. 3 droege dagen op mijn richtje. Maar op manje, ik denk zo'n 15, 16 graden. Maar op tiesje, ik zo'n 15 graden. En maar op waasje alweer zo'n 17 graden. En dan blijft het mild. Nee, dan blijft het gewoon warm voor de tijd van het hier. We maken morgen maar weer even in het waasje.